Oh. Dat is een kogel. Dat is een kogelhuls, geloof ik. Suus heeft dus een verrassing voor me en ik moest dus beginnen met filmen. Ze zeggen kom er nu aan, ze zal dus ieder moment hier zijn. Maar, oh, wat heeft zij nou weer? Wat heb jij nou weer? Je kijkt echt te veel YouTube, jij. Ik ga het uitzoeken. Kom binnen. Wat leuk. Oh, kijk, gaan we dit doen? Ja. Oh, wat tof. Is die helemaal voor jou? Ja. Oh, wat tof. Kom binnen. Dat zal wel hier afgaan hier binnen met al die apparatuur. Ja, al die... Ja, dat is echt heel fijn. Stel, ik heb nog een gat gegraven. Ja. Dan kan ik deze aanzetten. En dan steek ik hem in dat gat en dan kan ik heel gericht zoeken waar het muntje of zo ligt. En dan gaat hij, hoe korter bij je komt. Dat is meer piepen. Jongen vindt handgranaat uit oorlog in speeltuin. Dat zal ons ook wel overkomen. Maar ik neem aan dat deze het niet meer deed, hè? Geluk gehad. Nou, kijk, dit is de volgende foto dat je erbij zag. Explosieve opruiming. Oh. Ja, die zijn daar echt niet blij mee. Nee. Want dan moeten ze weer uitdrukken voor iets wat misschien niet gevonden had. Is toch hun werk? Ja. Nou, we gaan voor de munt, hè, Suus. Ja. Aan het goud. Kijk hier. Ja. Hier Ja, daar is ligt toch wat. Zou wel een bierdopje zijn. Ja, zullen we een schipje pakken? Sander wordt gek. Sander, we hebben iets gevonden hier. Dat kan een munt zijn. Ja, dat zullen we de tuin heel laten. Zullen we een heel klein gaatje graven? Ja, toch echt daar. Kom nou hier. Ja, pak die schip dan. Oh, ik heb wat moois ingegraven. Oh, wat erg dit. Oh. Ik weet niet wat het is. Voel eens, Ja, nou kan ik hem pakken. Ja, ik heb het. Oh, Wat is dat? je hebt gelijk. Dat is het wel. Wat is dit? Het is achtergebleven van de tuinenverbouwing. Ik denk een middeleeuws stukje kozijn. Ja, dit is hem wel. Oh, wat een afknapper dit. Wat een afknapper. Kijk eens hoe ik dat kan. Heel goed. Zie je niks meer van. Nee, absoluut niet. Nee. Dat is over een paar dagen weg. Zie je echt niks van. Zie je helemaal niks meer van. Oké, kom, we gaan het bos in. Hier liggen. Oh. Dat is een kogel. Dat is een kogelhuls, geloof ik. Ja. Kijk uit, hè. Oh. Oh. Met kogel, G, met kogel. Er is er geen geweer omheen. Deze is mooi, P. Ik ren ook weg, hè. Ik zeg... Hij met kogel. Ja, oh. Vet. Kijk, waar zit die kogel Ja, dan? dit is toch de kogel, of niet? Geen idee, is niet de huls. Nee, hij is nog helemaal Kan dicht. dat niet afgaan? Hey, dit is een chique vons. Cool. Ja, dat zou hier wel meer zitten, want hier is vroeger heel veel vechtersgebied geweest in de Deze Tweede had ik nog Wereldoorlog. niet. Cool. Nou, kun je bij de collectie voegen. Kijk eens hoe mooi die is. Boah, dat is een flinke. Is het helemaal intact, man? Ja, die moet je niet door je hersens heen krijgen. Vet. Cool, dan in je koffertje erbij. Hey, mijn eerste vondst! Ja! Wat trots op je. Oh, wat goed. Op naar de volgende. En die lag vrij oppervlakkig, hè? Ja, je lag niet echt diep mee. Die was anders nooit gevonden als wij dit niet hadden gedaan. Ik wil nog een tip aan de kijkers geven. Graaf je een gat, maak het ook weer dicht. Ja, wij maken het wel allemaal netjes natuurlijk. Kijk, hop. Natuur hersteld. Precies. Misschien dat hier nog meer geschoten is. Zitten we richting hier, hè? Ja. Zie je, hoor je hem piepen? Ja, daar is het. Nou, ik zie hem. What the fuck is dit? Tandpasta! Ja, dat is hem. Uit welk jaartal? Ik zie geen houdbaarheidsdatum. Ultra white, ultra clean. Ja, dat wil ik gebruiken. Kom maar hier. We nemen deze mee, we ruimen meteen het bos op. Goed zo, schat.
Yes, in de tas. Dat is iets. Heb je water nodig? Ja. Dadelijk is het zo'n dikke medaillemunt. Och, ze heeft ook alles bij zich, hè. Ja, een wieletje misschien. Misschien weten jullie het. Laat even een reactie achter. Sander heeft ook dit. Sterk geluid in de 90, ja. 95. Ik hoor wel wat. Ja, daar zit het. Ja, dat is het. Oeh, een kenteken. Plaat. Ja, echt? Ja, toch? Oh, we zijn nou... Oh, graaf hem uit. Kunnen we hem natrekken? Komt-ie. Goed zo, Suus. Kijk haar krachtpatser. Van een brommer of zo. Kun je het lezen? Ik zoek hem op. MK92TZ. KTM Enduro. 1991. Boah, wie weet hoe lang die al hier ligt. Ja, dus wil je het nummerplaat terug? Aantal Neem even contact eigenaren op met ons. Is die gestolen? Staat dat erbij? Normaal wel. Tijdelijk ongeldig. Dit voertuig is tijdelijk ongeldig verklaard op 2/11/1994. Het voertuig is gestolen. Of wat? Gedemonteerd of het kenteken is vervangen door een ander kenteken. Ja, en hier is het originele kenteken. We hebben gewoon de misdrijf opgelost. Ja, van wie zou die zijn? Kunnen we dat niet natrekken nog? 2/11/1994. Was ik een jaar oud. Nou, ik een half jaar. Oh, dat is echt een oude. Ja, zo één was het dus. Moet je zien. Cool. Ja, en wel een leuke vondst. Eigenlijk, toch? Ja, absoluut. Zie je wat hier allemaal ligt, hè? Ja. Leuk, dat is wel leuk Dit vind ik eigenlijk. wel ook leuk, ja. Nou, San, gefeliciteerd. Dit is jouw eerste fatsoenlijke vondst. Wat ik er nou leuk aan vind, is dat we echt een verhaal daarachter hebben. Dat vind ik echt tof. Ja, Ik ben helemaal verslaafd aan dit ding. Oh, Suus, wat heb je dat weer leuk gekocht. Dit gaan we heel veel doen. Willen jullie dit soort video's nou vaker zien? Doe vooral een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. En even door te geven de reacties. Suus, wat hebben we allemaal gevonden? Ja, we hebben zoals jullie al eerder hebben gezien dit misdrijf opgelost. Een gestolen kentekenplaat. Uit 1994. En dit is wel onze mooiste vondst. Ja, wij zijn blij met deze hulskogel. Ik weet het niet precies, omdat daar nog zo'n punt op zit. Ja, volgens mij is het gewoon een complete intacte kogel Ja. uit de Tweede Wereldoorlog. En dit? Geen idee wat dit allemaal hier Ja, is. misschien is iemand die weet wat dit is. Het ziet er in ieder geval niet zo waardevol uit. Oh ja, een stukje van een schoteltje. Ja. Nou, als we nog een paar van die stukjes vinden, kunnen we met elkaar lijmen. Nou, ik vond het hartstikke leuk, Suus. Ik ben benieuwd wat we de volgende keer gaan vinden. Goud. Ja, wie weet. Ik ben kapot. En ik voel me vies. Kijk hoe het uitziet. Doei!